Ik twijfel nog een beetje, maar ik heb even gegoogeld en ik las op de website van Meerstad het volgende. Meerstad is meer dan alleen wonen. Meerstad is meer dan zomaar een nieuwe uitbreidingswijk van Groningen. Meerstad staat voor de manier waarop mensen vandaag de dag willen wonen, leven en recreëren. Vrij en ongebonden in de ruimte van de natuur, maar met de geneugte van de stad binnen handbereik. Bovendien wil Meerstad een bijdrage leveren aan de realisatie van belangrijke ecologische en planologische doelstellingen in het gebied. Tot zover de vrolijke geluiden. Volgens anderen is Meerstad meer een blok aan het been. En dat niet alleen op economisch en planologisch gebied, maar ook op financieel gebied. We nodigen wat mensen uit aan tafel. Johan de Veren, hij is journalist van het Dagblad van het Noorden. Hij heeft gisteren nog een artikeltje in het Dagblad geschreven over de verandering van de grenzen van de gemeente Groningen en Slochteren. Ik ga daarna vragen. Daniel Depenbrok, hij is adviseur woonbeleid en strategisch voorraadbeleid bij KAW Architecten. En iemand die daar gewoon woont, Maurits van Dijk. Heren, kom aan tafel. Johan de Veren, Daniel Depenbrok, Maurits van Dijk. Hoi. Welkom. Neem plaats. Hi. Ik had jou niet gezien. Nee. Welkom. Hi. Dag. Pak een stoel. Laat ik met Maurits beginnen. Jij woont daar. We zagen in het filmpje. Gaat het goed met het snoertje? Ja, inmiddels gaat het prima. Ja. Ja, correct. Is het je beste beslissing ooit? We zagen dat zo mooi op de... Nou, dat is niet mijn citaat, maar het is wel een goed besluit. Hè. Ik woon er met veel plezier. En wat ik overigens net over de wind hoorde, dat spreekt mij zelf erg aan. Want ik mag graag windsurfen en zeilen. Dus, ja, nou, man. Maar is dat op zich wel gelegen dat het af en toe eens waait? Op ja. Bonaire waait het ook altijd en dat is het goed toeven. Dus, ja, nou, het is iets minder warm, maar voor de rest is het... Jij woont er met plezier? Ja, klopt. Hoe is de beslissing genomen? Nou ja, we wouden graag op fietsafstand van de stad. Toch in een nieuwbouwwijk. Dus een nieuw huis, geen oud huis waar nog veel werk aan was. En wat voor mij wel heel belangrijk was, is dat er ook meer bij huis was. Ik vind het echt heel prettig dat ik gewoon als ik uit het werk kom, 's avonds nog even kan zeilen of... Dus je hebt een zeilbootje en een surfplank bij het huis liggen. Ja. Zeilboot ook gewoon in het water, in het vaarseizoen. In het vaarseizoen. Ja, ik heb hem er uiteraard al uit. ja, klopt. Ik heb gewoon een zeilboot aan de kade liggen. En als ik 's avonds terugkom en het waait nog een beetje in de zomer, nou, dan zit ik 10 minuten later op het water als ik wil. Vind ik echt super lekker. Er wordt af en toe ook een beetje denigrerend over gedaan. Hè? Alsof het een wijk is die niet gelukt is. Gebeurt dat? Zit jij op verjaardagsfeestjes? Nee. Waar woon je? Meerstad? Nee, dat is eigenlijk een discussie. Je hoort wel inderdaad dat het mislukt is, maar dat is meer een macro-economisch verhaal. Het gaat over geld, over geplande aantallen die niet gehaald zijn. Maar als bewoner heb je daar eigenlijk niet zoveel last van. Op een gegeven moment ben je er en je huis staat er, de voorzieningen zijn er. Het is een leuke buurt, ik heb het erg gezellig met mijn buren. Ik woon op fietsafstand van mijn werk. Ik ga 's avonds als ik... En je zegt de voorzieningen zijn, is alles er al? Nou ja, wat voor mij heel belangrijk is, er is een crèche en een schooltje. En, je hebt een zoontje? Ik heb een zoontje, ja, correct. Charco. Ja, correct. Ja. Ja. En in principe is er een speeltuin. En, je kent hem. Ja. Goed, goed. Anita heeft het ook. Er is enig vooronderzoek gedaan, hoor ik wel. Ja. Nou, Facebook gewoon, hè. Je hebt het er zelf op gezet. Al die foto's. Ja. Nee, maar leuk, jij bent een tevreden bewoner. Ja, absoluut. Moet je vooral met dit gesprek, ondanks dat het nu inderdaad over het macro-economische gaat. Want ik ga even met Johan de Veer praten. Jij hebt gisteren nog een stukje in de krant geschreven. Dat ging dan weer over de gemeentegrenzen. Want het is een ingewikkeld verhaal. Kun jij ons in een notendop uitleggen wat er op macro-economisch gebied allemaal gebeurd is in die wijk? Wat die gemeentegrenzen betreft, op dit moment heeft de gemeente Groningen de lusten, maar niet de lasten. Want hij betaalt OZB aan de gemeente Slochteren. De meeste huizen die er op dit moment staan samen... Alle huizen staan in de gemeente Slochteren. Nou, en die vangen gewoon de centen voor van alles en nog wat. En de gemeente niet, terwijl de gemeente alles moet betalen. Dus nu wordt gewoon de gemeente Groningen een stukje groter gemaakt? Nou, Meerstad wordt gewoon bij de stad gevoegd. En de rest blijft gewoon keurig bij Slochteren. En Slochteren gaat daar gewoon mee akkoord? Vinden dat goed? Nou, dat is lang geleden al een beetje afgetikt. Afgetikt. Dat is in allerlei besprekingen over herindelingen. Maar je praat tegen een leek en er zijn vast meer mensen in de zaal die echt geen idee hebben waar het allemaal grondtransacties, afschrijvingen. Hoe is het ontstaan in een notendop? Op een gegeven moment zei je, we gaan de huizen bouwen. Nou, op een gegeven moment waren er te veel Drenten die... Ja, sowieso. Nee, er waren te veel Groningers. Er waren te veel Groningers die in Drenthe gingen wonen. En toen dacht de gemeente en de provincie van, die moeten we eigenlijk binnenboord houden. Aha. En toen hebben ze gedacht van, nou weet je wat, dan doen we dat ten oosten van de stad. En dan maken we een grote woonwijk. Maar dat is een beetje uit de hand gelopen, want er is gewoon te veel grond gekocht. Het was men was een beetje overmoedig. En dat heeft heel veel geld gekost, gemeenschapsgeld, en daar moet nu rente over betaald worden. Er is 1200 hectare aangekocht, dat bleek iets te overmoedig. En nu betaalt de gemeente 1 miljoen per maand aan rente. 1 miljoen per maand aan rente?
van Michin, om maar in Gronings te zeggen. René Aschert zit op de eerste rij, hij is van de afdeling wonen van de gemeente Groningen. Als jij denkt, er worden daar dingen beweerd waar ik ga schuimbekken, dan grijp in, dan kom ik met de microfoon naar je toe en dan mag jij jouw kant van het verhaal vertellen. Maar hier aan tafel denk ik dat wij vinden dat dat te veel is, 1 miljoen per maand. Ik denk dat achteraf de gemeente er ook niet zo gelukkig mee is. Maar het was in de tijd dat men dacht van, we gaan daar gewoon heel veel mensen trekken. En huisvesten. Dat bleek niet het geval. Het is allemaal niet zo maakbaar als je denkt. De crisis kwam er overheen. Dat is ook wel een beetje vervelend. Ja, die kunnen natuurlijk altijd een beetje de schuld geven. Daniel Denkok, je hebt daar onderzoek naar gedaan. Wij hebben even van Stand van Stad een infographic gemaakt. En ik leg het aan jou voor. En jij moet maar zeggen of het klopt en of je er iets aan toe wilt voegen. Ik weet niet of je het goed kunt zien op het scherm voor onze neus. Maar in 2005 was nog het idee. Over 20 jaar, dan staan hier 10.000 woningen. En we gaan daar naartoe groeien door ongeveer 600 kavels per jaar te verkopen. En 5 jaar later bleek dat wat optimistisch was. Toen is het bijgesteld tot 150 kavels per jaar. Enfin, toen 50. En nu zijn we heel blij dat er 81 kavels zijn verkocht. Ja. Maar dat is ook als je je verwachtingen zo bijstelt natuurlijk niet zo bijzonder. Is dit ongeveer zoals het gegaan is? Dit is wel het plaatje wat ik ook heb, ja. En wat hebben jullie de gemeente geadviseerd? Want jullie hebben onderzoek gedaan, niet alleen naar Meerstad, maar naar meerdere wijken. Nou, we hebben echt ingezoomd in wat de stad nou aan woningen nodig heeft. Niet alleen voor Meerstad, maar in het algemeen. En vervolgens komt daar ook Meerstad bij in beeld. En daarbij stel je inderdaad de vraag, hoeveel mensen zoeken iets op een plek zoals Meerstad? En dan blijkt dat 10.000 inderdaad wel veel te veel is. Wat je 15 jaar geleden met alle verstand kon zeggen, was dat gezinnen gezinswoningen in een uitbreidingswijk wilden hebben. Maar dat is inmiddels wel een beetje anders. Er zijn ook heel veel gezinnen in de stad Groningen die in de bestaande stad willen wonen. En dat is wel een belangrijke reden waarom de 10.000 woningen voor Meerstad gewoon niet meer reëel blijken te zijn. Dus minder, maar evengoed is er wel een hele grote groep die dat wel wil. Maar niet meer reëel blijken te zijn? Je gaat niet zover dat je zegt, ze hebben echt gewoon in het begin al een rekenfout gemaakt. Ik denk dat het in het begin een ambitieus plan was, maar dat met de kennis van toen dat best denkbaar was. Ja, in een hele andere tijd. En, Johan vindt van niet. Met de kennis van toen, dat zou je kunnen zeggen, maar er is een makelaar aan het werk gezet. En die is wel heel erg fanatiek aan de gang gegaan. En ik denk dat toen ook wel de gemeente zich heeft afgevraagd van, god, waar eindigt dit? Hè? Die makelaar die werd door de bouwmaatschappijen aangezet om heel veel grond te kopen en nog meer en nog meer. Totdat hij bij het slochten diep was. En toen bedacht hij van, ik ga er ook nog overheen. Ga ik daar ook nog allemaal grond kopen? Nou, ik kijk even naar René, hoor, of er een schuim komt op zijn bek. Maar dat valt nog mee. Vooralsnog klopt het allemaal. Zullen we ook even één plaatje verder kijken in de infographics? Want we moeten ook een beetje met de tijd rekening houden. Het blijkt dat het oppervlak van de gemeente Groningen, ik heb dat vanochtend even nagelopen, dat is niet de hele gemeente Groningen met buitenwijken, maar zo ongeveer binnen de ringweg. 2500 hectare, dat is net zo groot als de hele Meerstad. In de stad wonen 200.000 mensen. Dat is dan volgens mij weer wel de hele gemeente Groningen. Maar oké, eventjes hè, bij benadering. Die 25.000 mensen die in 2025 in Meerstad zouden moeten wonen, dat proef ik uit jullie beide woorden. Dat gaat het niet worden. Dat gaat het niet worden, nee. Maar volgens mij is dat ook al wel bekend. Ja. Maar dat houdt wel een. Dat kan nog heel vervelende gevolgen hebben. Want volgend jaar is er rekening mee gehouden dat er niet zo heel veel woningen worden gebouwd. Dat kan allemaal. Maar daarna moet er echt gebouwd worden, anders lopen de verliezen voor de gemeente op. Ja. En dan gaat die miljoen rente die gaat omhoog. En dan moeten we dan iets, kunnen we dan iets anders met Meerstad? Nou, ik vind dat niet direct iets om heel erg pessimistisch over te zijn. Hè. Je kunt het allemaal op de crisis schuiven, maar dat is een beetje flauw. Maar ik denk dat wat er nu gebeurt in Meerstad met heel veel vrijheid, ook andere programma's, dat er best kans is dat het weer aantrekt. Want als er één markt in het noorden is waar woningvraag is, dan is dat wel de stad Groningen. Het is alleen wel zo dat het plan zoals het ooit bedacht is. Ja, je moet eigenlijk je steeds opnieuw uitvinden en steeds weer met nieuwe dingen komen die op dit moment aanslaan bij waar mensen behoefte aan hebben. Zou jij het leuk vinden als het echt lekker vol werd daar? Of zeg je van, ik vind het eigenlijk wel fijn zo? Ik kom zelf eigenlijk uit een klein dorp. 25.000 is natuurlijk prachtig als het lukt, maar ik vind het nu ook al prima. En alles wat er tussenin is voor mij, voor mijn woongenot, zal er niet heel erg door toenemen als er 25.000 mensen komen. En dat het mij per maand klauwen met geld kost, dan kan jou verder niks schelen. Maar ja, dat is niet iets waar ik wat aan kan doen. Dat is meer een macro-economisch probleem. Jij betaalt ook mee, hoor, trouwens. Nou, inderdaad, en sterker nog, ik heb er al een huis gekocht en u nog niet. Dus in zekere zin bent u meer de schuldige dan ik. Daar heb jij een punt, Maurits. Daar kwam bij, Bram Esser adviseerde mij ook al. Ik zal er eens uit. Van boven ziet het er mooi uit. Ik zal er zeker eens. Ik wil toch even van René een korte reactie. Het kan zijn dat de gemeente toch echt andere plannen moet gaan bedenken, volgens Johan. En Daniel zegt van, het kan ook aantrekken.
Op welk spoor zit de gemeente op dit moment? Nou, we zitten nu op het spoor om juist in Meerstad voor heel veel verschillende soorten mensen, dus niet alleen gezinnen, maar misschien ook starters. Mensen die, dat, je zag die waterwoning al, hè? Mensen die al kinderen uit huis hebben en daar ook woningaanbod van te realiseren. En dat loopt in die zin goed. Natuurlijk zijn de verwachtingen naar beneden bijgesteld. Het is zo. Het is zo dat we dat het natuurlijk die 10.000 woningen waar ooit van gesproken werd, is nu al teruggebracht naar 6.000 woningen. Maar dat is nog ontzettend veel en een hele grote uitdaging voor de stad. En is 6.000 genoeg? Ja, dat zal de toekomst uit moeten wijzen. Het is een grondexploitatie, zoals het dan technisch heet, die tientallen jaren loopt. Dus, wie zegt mij hoe de wereld er in 2030 uitziet? En wij bedenken daar wel elk jaar over na, van hoe zou de wereld er dan uitzien? Dat kunnen we best maar aan Daniel weet voorleggen, want dat is degene die een beetje plaatjes maakt en naar de toekomst kijkt. Hoe ziet de wereld er in 2030 uit en dan met name in Meerstad? Wat denk jij? Ik denk dat het een heel eind volgekomen is. Of het die 6.000 is geworden, nou, dat vind ik nog wel heel spannend inderdaad. Maar ik denk dat het er sowieso heel anders uitziet dan waar in 2005 aan getekend is. En kijk jij eens in de glazen bol, Johan. Stel dat het inderdaad in die 5.000 woningen komt. Hoe zit het dan financieel? Nou, ik geloof niet zo heel erg in die maakbaarheid. Dat je dus mensen eindeloos kunt verleiden om daar in Meerstad te gaan wonen. Er zijn ontzettend veel plekken in de stad die straks bebouwd kunnen worden. Suikerunieterrein. En ik denk dat dat ook een soort concurrentie is voor Meerstad. En er is meer concurrentie. We hebben nog één infographic plaatje. Ik hoop dat we die ook nog even kunnen bekijken. Op 6 kilometer van de Martini-toren zit je in de Meerstad, maar dan zit je ook in Haren. De gemiddelde kavelprijs in Meerstad is €283.000. Klopt dat, Maurits? Vast. We hebben gelukkig iets minder betaald, maar wat gemiddelde prijzen hou ik niet echt bij. Je hebt iets minder betaald in ieder geval. Ja, gelukkig wel. En een huis daarop zetten, 3 ton, is dat reëel of zeg je dat kan ook wel minder? Een goede vraag. Daar hebben we ook minder voor betaald. Ik zit niet zo. Sinds ik er woon, hou ik me natuurlijk niet echt met de huizenmarktprijs bezig. Maar dus ik denk dat wel kan. Een richtprijs aan de hoge kant, denk ik. €583.000 heb je een huis. Dan heb je wel een fatsoenlijk huis. Dan heb je daar een fatsoenlijk huis. Ons halve blok. Dan heb je de halve blok. Ja. Nou is er een schuimbekken. Eindelijk, we hebben hem aan het schuimbekken. Nee, want ik denk dat jullie, in Meerstad worden heel veel verschillende soorten woningen aangeboden. Inderdaad ook grote kavels op eilanden, maar ook bijvoorbeeld groeiwoningen hebben we dat genoemd. Een kavel van 450 vierkante meter waar je een hele kleine woning op zet, als je met z'n tweeën woont, prima voldoet. En als je een kind krijgt bijvoorbeeld, dan kun je hem heel makkelijk uitbreiden. Die woningen die kosten iets van 180.000, inclusief de grond. Dus dit is één deel van het aanbod wat jullie nou op hebben gezet. Dus het is veel diverser. Het is veel diverser. Ik denk dat degene die de infographic gemaakt heeft het ook wel wist. Maar het was even in vergelijk met 6 kilometer de andere kant op, Haren. Daar heb je voor dat bedrag of iets minder een vrijstaande villa, weliswaar oud. En dan loop je tegen andere kosten aan. Heb jij ook al... Ik woon ook niet in een vrijstaande villa, moet ik zeggen. Hoor. Ik woon in een hoekwoning. Het hele blok is te koop voor ongeveer dit bedrag. Ja, zoiets. Dat is het hele blok. Johan, reageer jij eens op dit plaatje? Denk jij, als we ze dit voorleggen, hè? Mensen die dit geld hebben, gaan die in Meerstad wonen of in Haren? Dat hangt vanaf. Als je een beetje van platteland houdt, dan kun je gerust naar Meerstad gaan. Als je een beetje van ruimte houdt en watersport, inderdaad. Watersport gaan ze naar Haren? Naar Meerstad, ja, ik wou zeggen. Maar die plaatje klopt toch helemaal niet? Dit plaatje klopt niet. Nee. Jij mag afsluiten, Daniel. Meerstad is best wel een koopje geworden. Valt me op als ik het vergelijk met andere locaties in de stad en rondom de stad. Dan is het in Meerstad relatief goedkoop wonen. Dit is een duur plaatje. Denk ik wel. Ja, en dat is ook waarom jij net schuim op de lippen kreeg. Nou, dan doen we dit plaatje gauw weg. Gaan we gewoon weer naar Meerstad kijken vanuit de lucht. De prachtige Meerstad. Er zijn nog kavels te koop. Heel veel. Dankjewel voor jullie toelichting. We moeten het in verband met de tijd hierbij laten. Dankjewel René Aschert op de eerste rij. Dankjewel Maurits van Dijk, Johan de Veer en Daniel Depenbrok. Graag gedaan. Tot ziens. We gaan